Als je naar Cataract hebt gekeken, dan kan het niet anders of je bent smoorverliefd geworden op deze streek. Haspengouw ligt in het zuiden van de provincie Limburg. En de vergelijking met de Loire-streek is geen centimeter overdreven. Dik 100 kastelen hebben ze hier. En dankzij 4 gloednieuwe fietslussen ontdek je ze bijna allemaal. En hier op de landcommanderij van Aldenbiese kan je gewoon een fiets huren, zo'n typische groene. Of als je het een beetje slim aanpakt, dan neem je een elektrische. En geloof mij maar, zo'n elektrische fiets is echt geen overbodige luxe. Want het gaat hier af en toe serieus bergop. Maar dat is geen probleem zo. En wat ook leuk is, is dat er genoeg fietscafés op de route liggen. Ja, als ze niet gesloten zijn tenminste. De meeste kastelen op het traject zijn trouwens niet toegankelijk voor het publiek. Maar gelukkig is het wijnkasteel van Genoeselderen een uitzondering op die regel. En jawel, daar is er drank in overvloed. In België is wijnbouw geweest, hier in deze streek, van 200 jaar na Christus tot 1812. Zo lang al? Ja, 16 eeuwen. Toen is er pakweg een kleine 200 jaar geen wijnbouw meer geweest. En wij zijn weer opnieuw begonnen in 1991 met de eerste stokken te planten. En we hebben inmiddels 16 hectare wijnbouw. Ik zorg voor het buiten gebeuren, voor alles wat buiten moet gebeuren. Onder andere voor de druiven. Ja. En als de druifjes geoogst worden, dan kan ik met rust slapen. Dan is mijn dochter verantwoordelijk voor de wijn. Die maakt de wijn. Mijn vader die zei me, ik word er soms zot van ons Joyce. Want ze laat mij wachten met het plukken van de druiven tot de maan bijvoorbeeld juist staat. Hoe zit dat dan precies? Er zijn periodes dat de maan meer of minder aantrekkingskracht heeft op de aarde. En dat heeft zelfs invloed op de wijn hieronder in de kelder. Bijvoorbeeld periodes dat als men een wijn wil klaren en de maan heeft een sterke aantrekkingskracht, dan wil dat bezinksel niet zakken en blijft het allemaal troebel. Kan je dat eigenlijk al wijn noemen nu? Het is volop aan het gisten, je kunt het zelfs horen. Het borrelt dan of zo? Ja, je hoort het zo'n beetje ruisen. Een beetje licht in het hoofd zet ik koers naar het 18e-eeuwse kasteel van Hex. Het prachtige park en vooral de grote moestuin zijn het levenswerk van wijle Michel d'Ursel. Haar zoon, graaf Guilain d'Ursel, woont nog altijd op het landgoed. Maar voor het onderhoud van zijn tuintje heeft hij toch maar een echte tuinman in dienst genomen. En komt de graaf af en toe controleren of laat hij jou zo gewoon doen? Controleren. Checken of alles... Als hij de tuin in komt, dan is het om te snoepen. We proberen gewoon het jaar rond een verzameling van bijzondere groenten. Het zij historisch ofwel exotisch te verzamelen. Zeg, en welke aardappel is dit? Want het is toch wel een speciaal geval, hè? Deze noemt Corne de Gat. Dat is onze beste aardappel. Het is iets wat je alleen maar in de duurste restaurants op je bord krijgt. Dit is brave Hendrik. Dit is de voorouder van alle spinazies. Dit is warmoes. Dat is iets wat nu toch nog wel gegeten wordt, hè, warmoes? Want dat ken ik wel. Dat ken je wel? Ja. Ja, dat ken ik wel. Iedereen kent dat nog. Ja. Weg naar de pastinaak. Alright. Onmisbaar ingrediënt van de jachtschotel. Goeie, hè? Ja. Bloedrode zurkel. Ja, dit is bijvoorbeeld een oude zurkelsoort. Als je hem proeft, die is zuur. Niet alleen zuur, maar ook heel erg wrang. Je moet weten dat de mensen vroeger tevreden moesten zijn met veel minder. De verbeterde rassen die zijn allemaal gestegen in smaak, vooral zoet. En dan is het tijd om iets lekkers te maken van al die verse groenten. Dus fiets ik naar Ivo en Ronnie. Zij wonen in de achtertuin van een kasteel. Of van wat ooit een kasteel was tenminste. Ronnie, jullie wonen hier in de kasteelhoeve. Dat doet mij vermoeden dat er hier ooit wel een kasteel bij gehoord heeft. Maar ik zie het alleen niet meer. Inderdaad, spijtig genoeg zien wij het ook niet meer. Er is in november 1943 een vliegtuigpal op het kasteel gevallen. Het enige restant dat er nog is de propeller van het vliegtuig. Maar van het kasteel ziet je spijtig genoeg niks meer. Ivo en Ronnie hebben 5 gastenkamers die ze volledig authentiek ingericht hebben. Kasteelhoeve de Tornaco is een bed and breakfast. Maar op speciale aanvraag kan er ook voor half pension gezorgd worden. En dat is iets waar ik na een dagje rondfietsen geen nee tegen zeg. Zelf zin gekregen om in het zadel te springen?
De fietskaart met de 4 kastelenroutes is te koop in alle toeristische infokantoren van Haspengouw. En meer info vind je ook via toerismelimburg.be.